allerlei mensen komen in de problemen door hoge energieprijzen. Bijvoorbeeld thuis, doordat je gas heel duur is. Maar ook aan de pomp, doordat brandstof heel erg duur is. En in allerlei scenario's die zijn doorgerekend zou het kunnen zijn dat 1,2 miljoen huishoudens betalingsproblemen krijgen, becijferde het CPB al. En dus gaan we vandaag in de Tweede Kamer de oproep horen: kom met meer koopkrachtsteun. Moenja, is dat inderdaad een goed idee? Dat we mensen meer gaan helpen bij het betalen van hun rekeningen, maar dat kost dus wel weer heel veel geld. Kijk, het ligt eraan of je het aan Moenja de mens vraagt of Moenja de ondernemer. Nee, hoor. Vraag ik het eerst aan Moenja de mens. Nou ja, je ziet natuurlijk de ontwikkeling dat de armen worden armer, de rijken worden rijker. Uh-huh. En door allerlei ontwikkelingen en door oorlog zie je dat het impact heeft. En ik vind wel, in een land als Nederland moet je er wel vanuit kunnen gaan dat de basis goed is. En als betekent dat mensen die gescheiden zijn of geen werk hebben of alleen ervoor staan, de dupe zijn en de basisvoorzieningen niet hebben, vind ik dat we daar met elkaar voor moeten zorgen. Tegelijkertijd zie je ook andere ontwikkelingen, net als de GGZ, weet je wel, steeds meer mensen op de wachtlijst, steeds meer mensen die psychische problemen hebben. En ik vind dat wel hele cruciale thema's als we op lange termijn hier een land willen maken die wat gewoon goed is voor onze kinderen en onze kleinkinderen. Ja. Moeten we gewoon met elkaar dat helpen. En wat zegt Moenja de ondernemer? Ja, Moenja de ondernemer wil daar best wel aan bijdragen. Natuurlijk voel je dan de pijn, want je denkt dan van daar gaat de vennootschapsbelasting en daar gaat de belasting op vermogen in box 2 en 3. Moet nog meer betalen, maar aan de andere kant, ja, dat is denk ik ook wel een soort drijfveer van een ondernemer, is ook dat je impact wil maken op het ecosysteem. Dus niet alleen voor jezelf, maar ook voor de mensen om je heen. Dus eigenlijk is dat ook de essentie waarom ik ben gaan ondernemen. Dus, dus eigenlijk dat is meer een geintje, hoor. Ik vind dat we dat mensen ondernemer valt redelijk samen. Ja. Oké. Ja. Hoe zit dat bij Davy van der Water? Absoluut. Het feit dat we moeten discussiëren over of mensen hun rekeningen nog mogen kunnen betalen. Ja. Of we daar überhaupt om moeten bijdragen. Ja, die hele basislijn, dat gaat voor mij betreft voor alles. En ook wat je Moenja zegt, is armoede zorgt uiteindelijk voor heel veel stress op het systeem. Wordt het nog drukker in die rij. Absoluut, koopkracht moet omhoog. Ja, en dan misschien wel op een verstandige manier en niet bijvoorbeeld door weer de accijnzen te verlagen of iets dergelijks. Want we zien dat er heel veel maatregelen worden genomen die zijn heel generiek. Daar profiteert iedereen van, ook mensen die het makkelijk kunnen betalen. Ja, dat is misschien niet zo handig, toch? Nee, ik denk inderdaad dat we het echt over die lage inkomens en de middenmoot moeten hebben. Dan wordt er maar weer wat meer van de vermogen afgesnoept. Ik denk, weet je, dan kan je 5 keer in plaats van 6 keer op vakantie. Ik denk, zolang er mensen honger hebben in het land, dan moeten we daar niet te moeilijk over doen. Ja. Ik zei het al vanochtend in NRC, waren er dus allerlei economen die zeiden, Rutte 4 maakt er een beetje een potje van. Begon eigenlijk al bij de coronapandemie. Daar is natuurlijk met geld gesmeten. En sindsdien wordt er continu met geld gesmeten, überhaupt. Dit kabinet zou 75 miljard gaan uitgeven. Maar er komen allerlei andere kosten bij. Corona dus. Nu dus allerlei zaken die we moeten gaan herstellen. En dat komt allemaal. Er wordt niet nagedacht over waar dat geld vandaan moet komen. Maar dat is het probleem. Zie je dat inderdaad ook, ja? Ja, want dat vind ik ook vanuit mijn ondernemerspet. Tuurlijk wil iedereen bijdragen. Maar niet als je ziet dat de kabinet daar een potje van maakt. Want ik vind, zij moeten in eerste instantie de verantwoordelijkheid nemen om het geld goed uit te geven. Dat we ook met elkaar zien dat de keuzes die ze maken, dat het ook goede impact heeft. Maar op het moment dat zij keuzes maken die haak staan op de problemen die we in de maatschappij hebben, ze komen het bij ons halen, kijk, dan vind ik daar wel wat van. Ja. Want dan denk ik, nee, dit is niet hoe we het gaan oplossen. Je moet het zelf wel goed doen en goed je geld uitgeven en meten van wat is de impact van wat we uitgeven. En als het blijkt dat het minder is, dan kan je bij de mensen aankloppen die het vermogen hebben. Maar het begint wel eerst dat je het zelf op orde hebt. En ze hebben het niet op orde, dus het begint daar. Dus zaken zoals accijnsverlagingen, daarvan zeg je dat is flauwekul. Nou ja, ik heb geen idee op wat allemaal in die nota staat. Uh-huh. En welke keuzes ze maken. Ook die we al gehad hebben. We betalen nu natuurlijk minder aan de pomp. Overigens is dat inmiddels weer volledig verwaterd. Dus de vraag is wat je eraan gehad hebt. Maar ja, daardoor kunnen bij wijze van spreken rijke mensen die toch al veel rijden, die kunnen lekker blijven rijden. Doen het alleen wat goedkoper. Nou, prima. Ja, je voelt daar weinig van. Ja. Dus maak dan keuzes die veel impact hebben, die het probleem verhelpen. Want dit verhelpt het probleem niet. Nee. Davy, hoe bezwaarlijk vind jij het om te zeggen, nou, dat doen we maar allemaal ten laste van de staatsschuld. Dat merken we toch niet. En dat zien we dan al een paar generaties later. Dat is natuurlijk wel heel gevaarlijk. Ook omdat we nu echt geen idee hebben. Het is nu 100 dagen oorlog, geloof ik. Nou, iets meer zelfs. Iets meer, excuus. Hoe lang dit gaat duren, dus wanneer dat precies komt. En wat is het effect van die staatskas? Mm-hmm. Gaat dat weer ten koste van inflatie? Ik vind het moeilijk om daar een hele sterke mening over te hebben. Maar je wil wel regels kunnen terugdraaien als op een gegeven moment alles weer wat rooskleuriger wordt. Ja, het is ook een lastige tijd waarbij dingen snel veranderen. Misschien is het ook wel eens goed om soms gewoon niet iets te doen en niet overal overhaast op te reageren.